Vanaf de tariefsaanpassing voor de particuliere bushouders hebben wij bitter weinig gehoord van de bushouders en de bushoudersorganisatie. Betekent dat alles koekenij is? Dat vroegen wij aan VOSOF-voorzitter Suraj Sahadeulal, die in feite een ander beeld schetst. Er zou nog bitter weinig zijn gedaan dan alleen een tariefsaanpassing, terwijl er nog heel veel problemen zijn binnen de bussector. Heer Sahadeulal, wat opmerkelijk is dat vanaf de tariefsaanpassing we niets meer van jullie horen. Dus dat betekent dat het allemaal goed gaat nu binnen de particuliere bussector. Goeiedag meneer Genis, goeiedag kijkers. Inderdaad, dat wat u daar heeft gezegd, dat na de tariefsaanpassing, dat wij eigenlijk lang elkaar gesproken hebben via uw programma. Maar dat wil niet zeggen dat alles koek en ei is binnen de sector. Laat mij u een kort samenvatting meegeven na de aanpassing van de tarieven. U weet, wij waren voorstander van de tariefsaanpassing altijd geweest in Suriname. Maar de situatie in Suriname heeft ook ernaartoe geleid dat wij ook naar het geheel financieel gebeuren moesten kijken voordat wij die tarieven zouden moeten aanpassen. En wij hadden een voorstel, een tarief met brandstofcompensatie en subsidie, ja, en een tarief zonder subsidie. En uiteindelijk is er dan toch gekozen in samenspraak met de andere organisatie die namens de bushouders ook met de regering onderhandelt. Ja, dat er uiteindelijk voor een tariefsaanpassing is gekozen. En de tarieven die zijn doorgevoerd, is er toch een verschil hier en daar van een paar SRD's met die van ons. Maar oké, dat laten wij, meerderheid, 80-90% is die tarief wel goed. Maar het heeft consequenties met zich meegebracht, waarvoor wij ook hadden gewaakt. Namelijk dat de aanloop binnen de sector is gaan afnemen. En u weet, meneer Genis, hier in deze sector heb je te maken met ondernemers. En ondernemers moeten verdienen om te kunnen investeren. Ja? En aan de andere kant, wat wil een ondernemer? Een ondernemer wil meer inkomsten hebben. En wat wil de samenleving, de dienstgebruikers? Zij willen dat de dienstverlening steeds beter, gemaakconform met zich moet meebrengen. Maar wanneer wij kijken naar het beleid van ons openbaar vervoer in Suriname, meneer Genis, dan kan ik één ding concluderen en zeggen dat het beleid van deze huidige regering tot nog toe met betrekking tot openbaar vervoer in Suriname verzoek is geraakt. Ja, ik had ook betere verwachtingen, want waarom ik dit vandaag zeg? Want de meeste mensen denken van ja, dat ik altijd deze regering in bescherming wil nemen en dat ik het zaakje wil gaan een beetje goed praten. Maar dat is mijn persoon niet. Sahadeulal gaat nooit een land helpen verkloten. Sorry dat ik het zo ga moeten zeggen, maar het is een beetje keihard gezegd. Maar dat is mijn persoon altijd. Ik ben iemand en met mijn organisatie proberen wij te werken voor Suriname, waarbij Suriname pluspunten kan gaan scoren en geen minpunten. Want wanneer het een minpunt is, ga ik als een Surinamer ook eronder lijden. En dat is niet mijn agenda. Ja, en de minister van TCT, zijn openbaar vervoerbeleid. Wij zijn gaan onderhandelen met deze man, meneer Genis. Eerste keer heb ik onderhandeld met die man. Hij komt met een lege kladblok. Hoe lang terug? Ongeveer een jaar geleden, toch? Hij komt met een lege kladblok, 2 secretarissen, ook met een kleine kladblok, leeg. Eentje zit met een laptop, met een worksheet, die ook leeg is. Oké, ik dacht van, oké, dit is een onderhandeling met het ministerie. Tweede onderhandeling, hetzelfde. Waarnaar wij uitkijken, meneer Genis. Als je een ministerie bent, als je een sector bent, je moet een beleidsplan hebben. Je hebt de vakbonden, vakorganisaties, je gaat hun in je beleidsplan inplannen. En beleidsplan wat gepresenteerd moet worden naar de sector toe, zijn de organisaties eens? Is er een feedback vanuit de sector met datgene wat er uitgevoerd gaat worden voor de komende 5 jaar? Gaat men daarmee akkoord? En indien er een overeenstemming is bereikt, gaan wij een agreement met elkaar tekenen als volwassen organisaties. Dat is waar naartoe mijn persoon uitkijkt. Wij zijn geen loopjongen van geen enkele regering dat wat er met de PLO wordt gedaan. De huidige tarief die er is aangepast, meneer Genis.
Op basis waarvan is er een akkoord bereikt? Op welke koers is die tarief berekend? Op welke benzineprijs is die tarief berekend? En indien de prijzen van de benzine en de koers gaat stijgen, wat zijn de consequenties daarvan? Of moeten wij dan weer een jaar lang gaan strijden en Hari Troesu alles in opstand komen om dan de tarieven weer te gaan aanpassen? Is er een agreement bereikt met de regering? Nee, de calculatieoverzicht is door de minister ook niet gepresenteerd. En wanneer deze dingen niet goed gaan, wanneer er niet correct gewerkt wordt, hoe kunnen wij dan nu als kleine ondernemers zeggen dat het goed gaat met ons openbaar vervoer in Suriname? Want wij moeten verdienen om het te kunnen investeren. En al die mooie verhalen van investeerders die naar Suriname moeten komen om te komen investeren, want wij horen alles erover, ja, men praat erover, maar als we naar een easy of doing business ranking gaat kijken, is Suriname gepositioneerd op de 162e plek. Dat geeft al aan in wat voor situatie wij hier bevinden als het gaat om zaken doen in Suriname. Dus laat men al die mooie praatjes en mooie verhaaltjes aan een kant zetten en laten wij gaan werken waarop wij gaan moeten focussen en hoe wij dit geheel gaan moeten ordenen en organiseren. Want als je als minister dat ding niet kan organiseren, weet je dat de president niet op jouw stoel gaat komen zitten en al die agreements en overeenkomsten en al die calculaties voor jou gaat moeten maken? Toch, meneer Ganes, het is niet goed te spreken. Ja? En kijk, recent ook nog de uitbetaling van de restante brandstofcompensatie wat we hadden van 2020 die wij moeten ontvangen. Geld is gestort op de rekening van de PLO. Er was een afspraak, een mondelinge afspraak met deze regering dat er geen geld meer gestort zou worden op de rekening van de PLO. U bent journalist, ik heb heel vaak interviews aan u gegeven en u weet het ook. Ik heb toen de minister van Financiën ook gecontact. En ik heb hem gevraagd en dit moet duidelijk zijn. Want die mensen van de PLO, meneer Ganes, sinds de man ziet dat een money stort, de man tap de man regelen. De man play macho man, de man play tak no man no de lek de man. Tak de man naar de echte man. Er is door een miscommunicatie geld gestort op de rekening van de PLO. Laat het duidelijk zijn vandaag. En de minister van Financiën heeft dat persoonlijk aan mij gezegd. Ja, hij heeft mij ook gezegd van Soerot, dit is de eerste en de laatste keer. Het is een betaling die rond moet komen. En, maar het gaat niet meer gebeuren. Is dat een politieke uitspraak? Dat weet ik ook niet. U bent een journalist, u kunt daarover dan ook zelf aan de minister gaan vragen waarom hij voor zoiets heeft uiteindelijk gedaan. Want een miscommunicatie kan niet en mag niet. Maar die mensen van de PLO, die denken dat ze geweldig zijn dat er geld voor hun op hun rekening is gestort. En dan wordt er allerlei onderdrukkingen nu al toegepast, meneer Ganes. Want dan praten ze van winstvergunning vervallen is, die gaat niet uitbetaald worden. Dat een andere persoon die niet gereden heeft, die gaat weer geen geld krijgen. Maar dat geld is gestort op jouw rekening. En aan de andere kant wordt er een verhaal verteld dat administratieve processen niet in orde zijn. Indien die zaken niet in orde waren, hoe heeft men dan geld voor jou overgemaakt? Wie houdt dan wie voor de gek? En de voorzitter van de loopjongensorganisatie, hij is nu uitlandig. Toch, waarom kan dat geld niet in één dag uitbetaald worden? Als dat ding is gestort op jouw rekening, het gaat nu via bankrekeningen. Waarom kan de bank dan niet de gelden voor al die bushouders overmaken op hun bankrekening? Binnen 1, 2, 3 dagen is dat al zo gedaan. En dan wordt er ook gezegd de vergunningen die vervallen zijn, indien die al in orde is gemaakt, dan pas gaat men over tot uitbetaling. Toen deze regering aantrad, hadden wij al een achterstand van 400, 500 vergunningen. Nu dat deze regering een jaar aan zit, is er nog steeds een achterstand van 500. Gaan we dan nog een jaar moeten wachten voordat wij die restante uitbetaling gaan ontvangen? Dus zie daar een miscommunicatie, hoe zoveel ruis heeft nu laten ontstaan. En ontevredenheid en onrust. En wat mij zo zorgen baart, meneer Ganes. Kijk, we hebben voor een nieuwe regering gekozen hier in Suriname. Er zijn ministeries, er is een regering. We hebben vakbonden, vakorganisaties, belanghebbenden. Miwan gide aan regering is wat advies. Want het lijkt alsof zolang men geen tjoegu en onrust gaat creëren, wordt je niet geluisterd hier in het land. Ministeries en de minister, jullie moeten die vakorganisaties gaan
inplannen als een jaarrooster van wanneer je met die vakorganisatie periodiek aan tafel gaat zitten. En kom met een plan voor al die sectoren, zodat men weet wat men kan en mag verwachten voor een periode van 5 jaar waarvoor je gekozen bent. Want je bent voor 5 jaar daar geplaatst. Ja, die andere 5 jaar hebben wij nog niet gezien. Dus maar laten wij duidelijk en correct met elkaar werken. En dat wij al die jugu en die onrust moeten voorkomen. Maar met zo'n aanpak, vooral vanuit TCT, de sector waarin wij actief zijn, lijkt het alsof dat men juist bezig is om verdeeldheid te gaan zaaien, onrust te gaan creëren. Toch? Normale zaken met betrekking tot die administratieve processen van ons, waarover ik elke keer heb, verlenging van vergunningen, vergunning over de, kan men nog steeds niet plaatsvinden. En wat is het, meneer Genis? Wanneer men in bepaalde settings zit, dan gaat u horen, zelfs de beleidsmakers van Suriname, ja, openbaar vervoer van Nederland is top georganiseerd. Maar mijn god, in het buitenland wordt er niet gewerkt met vergunningen, maar met concessies. Als daar een traject is ontwikkeld, zijn er universiteiten erbij betrokken die onderzoekingen doen. Hoeveel aanloop is er en op basis van die aantal aanloop, hoeveel bussen ingezet moet worden op zo'n traject. En indien er een aantal bussen zijn ingezet op een traject, is het niet zo dat straks wanneer de verkiezing nadert, dat men 20, 50, 30 nieuwe concessies daar gaat uitgeven. Want die dingen brengen die chaos. Toch? En dan waarvoor heb je dan Nederland nodig om hier zaken op orde te komen stellen? Terwijl jij zelf bezig bent met heel wat wanorde te creëren met jouw wanbeleid. Ik zeg niet dat dat deze regering heeft gedaan, maar de vorige regering heeft dat gedaan, waardoor wij nu een troep hebben binnen de sector. En wanneer je al deze zaken wilt voorkomen, hoe dien je dat te gaan doen? Laten wij correct werken. Laten wij zaken op orde stellen door middel van wetgeving. Maar die dingen missen wij nog steeds. En dan gaat men zitten en zeggen van ja, openbaar vervoer van Nederland is zo geweldig georganiseerd. Maar wij werken hier in het land niet. Wanneer wij kijken naar die zaken van het buitenland, dan vinden wij dat altijd mooi. Maar werken wij hier in het land als beleidsmakers, als politici? Nee, alleen maar mooie praatjes. En uiteindelijk, wat is er van terecht? Een troep. Ondernemers gaan achteruit. Samenleving heeft slechte dienstverlening. En het baart zorgen, meneer Genis. Ik wil vanuit deze interview via u, is mijn boodschap naar de regering. Hoe de president het gaat doen, weet ik het ook niet. Maar ik kan één ding zeggen. Uw openbaar vervoerbeleid is verzoek geraakt. En dat moeten wij gaan heroverwegen. Er is een ministerie. Laten wij daar zaken professioneel gaan aanpakken. Niet dat wanneer wij daar vergunningen gaan verlengen, stukken zijn ingediend. Alles is op tijd ingediend dat je meer dan een jaar moet wachten. Mensen, hun bril is tot hun neus. En wanneer je daar gaat, dan doet men alsof dat je niet bestaat voor hun. En je moet bij diezelfde mensen je stukken gaan indienen. Wij hebben ook contacten met buitenlandse openbaar vervoersorganisaties, meneer Genis. Wij hebben ook heel wat besprekingen virtueel hebben we gehouden. Die mensen willen ook naar Suriname komen voor een kennisuitwisselingsprogramma. Wij zijn ook uitgenodigd voor een kennisuitwisselingsprogramma. Maar datgene wat wij hier hebben met betrekking tot openbaar vervoer, meneer Genis, ik schaam me om die mensen hier te laten uitnodigen en hun een rondleiding te gaan geven als het gaat bij het ministerie van TCT, ook alle andere instituten die er zijn die te maken heeft met openbaar vervoer. Mensen, jongen.